Drugsproces Costa gaat maandag opnieuw van start in Tongeren. Het proces was voor het eerst gestart in maart vorig jaar en ondertussen is er natuurlijk alweer veel gebeurd. Naast mij staat onze gerechtsjournalist Filip Perges. Filip, misschien eerst nog eens, wat is Costa? Costa is een heel groot drugsdossier, heel omvangrijk. Een totaal initieel 57 mensen bij betrokken, 5 BVBA's ook. Het draait om de import van cocaïne via de haven van Antwerpen. Er is 25 ton cocaïne onderzocht naar aanleiding van een vondst in 2019. Een lading cocaïne verstopt tussen hout uit Costa Rica. Vandaar de naam Costa. Dat was 2,8 ton, maar dus uiteindelijk zijn daar 25 ton van onderzocht, van ook andere ladingen die zijn binnengekomen. Die zijn verspreid over 4 criminele organisaties binnengebracht in de haven. En al die 4 bendes, zullen we zeggen, hadden eigenlijk connectie met elkaar, waren met elkaar verbonden, werkten wel eens samen. Heel grote namen ook bij. Willy van Mechelen, ex-rijkswachter. We zitten met Tom Bastiaanse, een nieuwe crimineel, zullen we zeggen, uit Antwerpse Kempen. Bijnaam was de Escobar van de Kempen. Ook Limburgers, Geert Frisson, ex-bandido, zou intussen bij de Hells Angels zijn. Lucio Aquino zat erbij vanuit Limburg. En dan ook nog, misschien bekend, heel erg bekend zelfs, internationale speler, Bolle Jos Leidekkers. Nog altijd ondergedoken in Sierra Leone. Nederlander, ook hij zit in het dossier. Dat proces was vorig jaar van start gegaan. Maandag gaat het opnieuw van start. Wat is er veranderd sinds vorig jaar? Wel, in maart vorig jaar is de eerste keer geprobeerd om het proces op gang te brengen. Dat is niet gelukt naar een wrakingsverzoek. Dat wrakingsverzoek heeft dan gezorgd voor uitstel. Sindsdien, we zijn een jaar verder, zijn er nog 2 wrakingsverzoeken geweest. De zaak is intussen 5 maal uitgesteld geworden. De advocaat van kopstuk Tom Bastiaanse legt het proces van Costa al stil op dag 2. Echt lang heeft het grote drugsproces Costa vandaag niet geduurd. Nog voor de zitting van morgen kon beginnen, werden 2 wrakingsverzoeken ingediend door advocaten Sam Vlamink en Louis de Grote, die samen met Hans Rieder sleutelfiguur Geert Frison verdedigen. Die zitting duurde namelijk amper een minuutje, waarin de rechter vertelde dat de cassatieprocedure voor de wraking, die de advocaten van Geert Frison de vorige keer al indienden, dat die procedure nog loopt en de zitting daarom opnieuw uitgesteld wordt. Daarnaast vroegen verschillende advocaten inzage in de stukken die vandaag aan het dossier toegevoegd werden. Die stukken gaan over een burgerinfiltrant die contact had met een van de beklaagden. Op dit moment is de rechtbank in beraad over alle verzoeken. Het is dus nog afwachten of het proces vandaag effectief doorgaat. Proces Costa ligt dan toch opnieuw stil. Vanochtend werd al duidelijk dat er een wrakingsverzoek was ingediend bij de greffie. Afkomstig van meester Hans van de Wal, die de 45-jarige Nederlander Barry S. verdedigt. Nu, wat is er nog veranderd? Van de 57 namen die erin zaten, zijn er intussen 5 verdwenen. 1 iemand van de beklaagde is gestorven. Er zijn er 2 die gekozen hebben voor een strafhandeling versneld voor de raadkamer, die eigenlijk een schuld bekend hebben en daar een straf voor hebben gekregen. En dan zitten we natuurlijk nog met 2 mannen die in Italië vastzitten. Lucio Aquino, zijn neef Donato O. Zitten beide daar vast en daar is gekozen om hun zaak af te splitsen, om de verdere afhandeling van Costa niet te belemmeren. Wat mogen we verwachten van maandag? Dus het zal zoals altijd koffiedik kijken worden, vrees ik. We zijn aan het rondhoren, we krijgen tegengestelde berichten over of het al dan niet zal doorgaan. Gaat er opnieuw een wrakingsverzoek komen? Gaan er andere procedurele kwesties naar boven komen? Het valt nog af te wachten. Het kan altijd, want er zitten grote namen in die niet altijd gebaat zijn bij een veroordeling, die dat proberen te rekken. Of daar lijkt het toch op. Anderen zeggen dan weer dat het wel gaat doorgaan. We weten het echt niet. Laat ons hopen dat het deze keer wel de goede keer is. Dat wordt dus nog afwachten. Dank u wel voor de uitleg, Filip. En alles over Costa kan je lezen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.